Maar ik ben er eigenlijk best wel blij mee. En vooral met die nieuwe drogisterie. Ja, ik ook. Sinds Mario toe is, had je geen plenitude meer om op mijn gezicht te smeren. Nee, het wordt zo erg dat mijn Arie mij vroeg: God, Grada, mag ik vanavond even zo'n gezicht leren, want ik wil er nog geen school gaan maken. Hij zegt, en de KBO, die wil je mij skippen en gelijk al naar La Providence doen. Ja? Ja. Ja, gelukkig is er een oplossing voor. Eindelijk weer een zaak met dagcreme, nachtcreme, handencreme, voetencreme, balsem voor op mijn schrole adlips. Ja. En iPads voor het weer vanavond te horen. En tablets voor als je kop in hebt.